2 jaar lang was de eerste milieuvergunning voor de rek nog vernietigen. Nevens de experts van de Rivesteert zelfs winnen er nog te volle onduidelijkheden in het productieproces. Zo wie onder oren net goed berekenen hoeveel schadelijke stoffen er uit de oven komen kunnen. Boven dat wie net goed onderzocht, hokke gevolgen mogelijke steurings in het productieproces van de omjouwing hebben. Wel kregen om in kans om voor een nieuwe vergunning de constateerde gebreken te verhelpen. Nevens de stichting Afval over Nee is Ommerin daarin likwijls net slagen, zodat er een goede kans is dat de milieuvergunning inlutsen wordt. Wij hebben in dat eerste jaar, dat 1 maart pas begonnen is, 1 maart 2011, hebben wij zien dat er extra steuringsuren waren, meer dan 60. Dat had de provincie ook erkend. We hebben zien van de morgen nog dat de smoke zichtbaar is. Dat mij helemaal net, zien de techniek. En we hebben ook al je stankklachten. 148 mensen klagen over stank. Nou had de Rivesteert zijn van ja, je mag geen pleidooi horen. Nee, maar er komt vast wel een vraag daarover. En dan ken ik het antwoord, Jan. Wat is je hoop? De hoop is dat de milieuvergunning opnieuw vernietigd wordt, correct als de eerste. Want ja, dit doogt net. Zonder milieuvergunning mag er geen afval verbaand worden en zo de rek dus sluiten moeten. Maar Safia zal het nevens Ommerin net komen. Nevens haar voldocht de afvaloven in Tusken, want alles stelde eersken. Je gaat er net heen als je net in leeuwen. Dus in die zin zeg ik gewoon 100% dat het goed komt. En anders haast er echt niks te zieken. Maar mijn ouders van blijf maar thuis en let het maar gaan. Ze is net. Verwacht wordt dat er jochter binnen 6 om 12 weken uitspraak doen zal.